Dat is onacceptabel. Dat heeft zo niet af. Vandaag heb ik gestemd. Ze moet gewoon per direct weg. Nou, vandaag is al wel duidelijk geworden dat die vierde stemming er waarschijnlijk niet eens meer gaat komen. En als dat niet gebeurt, ja, wat moet mee dan nog? Dan is haar rol. Je moet altijd stemmen, want anders gaat je stem verloren. Moet je er natuurlijk altijd bij zeggen, als er iemand. Dit is Tessa Reporter live. Vanuit Maastricht. Grote personeelstekorten, een record aantal vacatures. Veel sectoren hebben er last van, ook de zorg. Vorig jaar kwam de minister met een plan van aanpak en het lijkt erop dat die aanpak werkt. Ieder voorspelde het ministerie dat de zorgsector in 2022 100.000 tot 150.000 mensen tekort komt. Nu is dat aantal bijgesteld naar 80.000. Goedemorgen, Lucas. Hij is 28 jaar oud en was lange tijd sportleraar, maar wilde de zorg in. Dag meneer van de zijde. Een zijinstromer dus. Dat is wel echt mijn idee. Dat is misschien wel veel leuker dan wat ik nu aan het doen ben. En was die overschakeling makkelijk of hoe ging dat? Nou, het was niet heel makkelijk hoor, want ik moest wel weer naar school. Het gaat beter met personeel in de zorg door campagnes en door extra geld, vooral voor betere opleidingen. We hebben ons uiterste best gedaan en dat blijkt ook dat dat wel resultaat heeft. Alleen we moeten ook niet de illusie hebben dat dit nu daarmee is opgelost. Er zijn nog veel vacatures en er vertrekken ook heel veel verzorgenden, omdat de werkdruk hoog is en het salaris laag. Als je kijkt naar het aantal vacatures wat we nu al hebben, dat zijn er echt duizenden. Met name voor de kinderen en verzorgenden. En de komende jaren loopt dat verder op. Dus we zijn er eigenlijk niet. Nee, het is zeker geen. Niet alleen maar blijdschap. Voor mij was het wel gelijk echt een goede stap. Ik voelde gelijk goed. Je verdient wel minder in de zorg, zeg ik zo altijd. Als ik in de zorg denk, denk ik niet één keer aan mijn salaris. Nee. Het is je roeping. Ja, zeg ik zo altijd. Ja, zo voelt het ook echt voor mij. Met name lager geschoold personeel gaat nu eerder aan de slag. Maar bij hoger geschoold personeel ligt dat moeilijker. Hij is de enige man tussen al die vrouwen. Dus het is wel fijn dat er een man komt. En hij doet zijn werk goed. Bedrijven die hun eigen werknemers een drugs- of alcoholtest afnemen, mag niet vanwege de privacy. Toch gebeurt het steeds vaker. Uit een rondgang van de NOS blijkt dat zeker tientallen bedrijven in de industrie, de scheepvaart en in het vervoer regelmatig dit soort testen gebruiken. Ze zeggen dat ze veiligheid belangrijker vinden dan privacy en overtreden dus de wet. Stel, je kunt pas aan je werkdag beginnen na een drugstest. Had hem ook maar iets gesloten. Je levert een beetje speeksel in en binnen een paar minuten ziet jouw werkgever of je cannabis hebt gebruikt, cocaïne of onder invloed bent van slaapmiddelen. Dat is zeer goed nieuws, je bent niet onder invloed van deze middelen. In de meeste beroepen zou dit ondenkbaar zijn, maar bij grote industriële bedrijven zijn drugs- en alcoholtesten inmiddels heel normaal. Bijvoorbeeld, mensen komen aan de poort en één in de zoveel wordt gecontroleerd. En als die goed gevonden is, is er niks aan de hand. Als die fout is, dan mag die dag in ieder geval niet werken. En in een aantal gevallen, als het serieus is, vaak voorkomt, dan is het einde werk. Zo werd er onlangs een kraanmachinist gesnapt bij een bedrijf in de Rotterdamse haven met 2,5 promil alcohol in het bloed. Dat staat gelijk aan 10 tot 12 biertjes en dat is zeker geen uitzondering. Ik drink altijd 12 glazen en dan ga ik auto rijden. Ik drink 12 glazen en dan zit ik achter het stuur. Ik neem 12 glazen water. Nou, wat wij terug horen is dat tussen de 5% en 8% van de medewerkers positief blijft testen. Maar volgens de nieuwe privacywet mogen alleen piloten, schippers en een enkel ander risicovol beroep getest worden. En dan alleen door de politie of marechaussee. De autoriteit persoonsgegevens vindt veiligheid ook heel belangrijk, zeggen ze tegen ons. Maar vanwege de privacy mogen werkgevers absoluut niet op eigen houtje alcohol of drugstesten afnemen. Doen ze dat wel, dan overtreden ze de wet. Onze bedrijven zeggen op dit moment